gebouwen hier om ons heen. Ja. Er wordt geboord, gemetseld, getimmerd, het houdt niet Wagens op. Rijden in en uit, het is echt, we worden er helemaal gek van. Als je rare geluiden hoort, ja. Ik was spijt niet. Ons. Ja, jij wilde wat vragen. Ik zie aan je gezicht dat je wat wilt. Nou, ik ben in de feestwinkel geweest, weet je nog niet, maar ik heb dus ook, ze hadden een mankini. Ah, hou op, ik ga geen mankini aandoen. Nee, maar jij gaat hem aandoen. Ja, nee, maar ik heb even gekeken, maar hij is ietsje te smal voor een vrouw, denk ik. Ja. Zeg maar, dat je, dan zie je dit een beetje heel veel, denk ik. Ja. Een mankini wordt moeilijk. Mankini wordt moeilijk. Ja, of ik moet hem dus inderdaad aandoen, maar ik zweer het je, mij wil je niet in een mankini zien. Echt, dat gaat er gewoon niet uitzien. Heb je het al eens geprobeerd dan? Ja, dat zeggen mensen altijd. Dat vind ik altijd heel erg, hè? Van, heb je dat wel eens geprobeerd? Dan zeg je nee, dan weet je ook niet hoe het is. Ja, ze hebben een punt, maar soms heb je gewoon af en toe ergens geen behoefte aan. Laten we het daarop houden. Ja. Hou eens op met timmeren daarboven! Jongen. Ik heb super veel leuke suggesties al binnengekregen. Van compleet sadistisch tot best wel grappig. Ja. En we hebben vandaag... We zijn er wel achter gekomen dat veel mensen ons willen zien lijden. Ja, dat blijkt gewoon ding te zijn. Ja. We hebben vandaag het spelletje gekozen van Tigertje Softcoat. Als we het goed zeggen, we hopen dat we het heel goed zeggen. Maar die zei de Chips Challenge. Ja, het zijn chips, hè? Dan moet ik meteen denken aan... 1-0-0-1-night. En night. Hij wilde vroeger altijd in een boyband zitten. Alleen, ja, maar ik kon niet zingen. Plan B was gewoon geluid. Ja. Nou, dan moet je kijken hoe ik er nu bij zit. Terug naar Tigertje Softcoat. Ja. Die had dus de chips. Wat zeg je? Het idee is dat je dus een chipje op. Hallo! Oh, het idee van Tigertje Softcoat was de Chips Challenge. En daarbij moet je een chippy op je voorhoofd leggen, terwijl je eigenlijk zo ligt. Ja. En je moet dan door middel van je gezichtsspieren te gebruiken, moet die in je mond komen. Ik heb een geheim wapen. Nou, je hebt een hele grote mond. Nee, ik heb een geheim wapen, dat is dat ik mijn benen van mag doen. Ja, Jamie, maar ik heb ook een geheim wapen. Dat weet je helemaal niet goed. Maar die mag je niet gebruiken. Oh, nou dan heb ik nog een geheim wapen. Beetje zoals Elvis Presley die klaar komt. Toen helemaal. Maar ja. Dan gaan we. 1, 2, 3. Hij is gevallen. Moet ik nou opnieuw? Oh, voor mij is hij ook gevallen. Shit. Ja, dan gewoon doorgaan. Oh ja, zeg dat dan, vals speler. Oh. Oké, op telt neer. Opnieuw. 1, 2, 3. Opnieuw. Nee, ik ben goed bezig. Ja! Voor mij gaat hij goed. Nee, ga door. Hij gaat over mijn neus. Ah, hij blijft hangen op mijn neus. Oké, ik ben er wel enthousiast toe. Ja, ik vind het echt niet eerlijk gewoon. Het is gewoon echt, hij hangt gewoon op mijn neus. Nou, gaan we? Ja. Kom. Is hij al in jouw mond? Hij zit in mijn oog. No. Ah, nee! No. Ik ben... Wie heeft dit bedacht? Dat kan wel grappig hebben. Op de tel van 3. 1, 2, 3. Als je gaat fout, ik voel me wel. Ah, oh, ik miste met mijn mond. Oh nee, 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 nee. Ah! Hoe voelt het nou dat je deze ronde verloren hebt? Speciaal een mankini gekocht. Oké, Steve heeft gewonnen. Yep. 3-2. En daar ben ik heel blij mee, dus ik sta voor op dit moment. Als je nog leuke ideeën hebt voor spannende spelletjes, laat het ons dan weten. En we zien elkaar snel weer, toch?